Wille van Love. Truc naar 1983. Dat eerste limbo-pop met Begoos, ben maar eerlijk. Solliciteren! Perspectieven voor de toekomst, weer 0,0. Al hebben ze dan nog zweten in een universitaire doel. Al passen de analyse, bakwerk, een psycholoog. De komende jaren, waarschijnlijk werkeloos. We moest solliciteren, solliciteren. Heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, schreef maar wat niet. Oké, dan komen ze niet praten. Zeg maar met, de rollen. Vandaag begint met shoppen, tot een uur of 10. Toen keek ze gezet, of dat het ergens maanden zien. Dat veel vies tegen, slechts rest van de dag. Er voelt zich beroerd, zenuwen op de maag. Door ons solliciteren, solliciteren. Heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, schreef maar op niet. Dan komen ze wel niet praten. De rollen. Met zeggen. S'morgens was ze weer bij de sociale dienst in. De zoveelste keer was ze weer de breven. Zwart waren de statistieken, af en toe. Maar jonkie goed, want ook de controleur ging toe. Maar du moest solliciteren, solliciteren. Heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, heb ze dan geschreven, schreef maar ook niet. Oké, dankjewel voor de gedoogzet. Dan komen ze. De praten. Spitters in het nek, begin ze pas te leven. Toen keek ze schoonjes in de schat te beleven. De geest nog fluttetant, een shawarma tent. Het mek, de oude dan de jongste baggervent. Solliciteren, solliciteren. Heb ze dan geschreven, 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 schreef maar op niet.